Welk product heb je nou nodig om houtrot te repareren? Of als je wat gaten erin hebt, hoe kun je dat herstellen? Misschien wil je de laatste laagjes nog heel mooi glad hebben. Hoe kun je dat repareren en welk product heb je dan nodig? Nou, in deze aflevering ga ik je exact vertellen welk product je kan toepassen voor jouw ondergrond, zodat jij je schilderwerk mooi krijgt. Dus wil je daar meer over weten, blijf dan zeker kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Deze aflevering wordt jou mede mogelijk gemaakt door Renovate houtrot reparatieproducten. Renovate. Echt waarde aan hout. Ik krijg heel vaak de vraag, wat kan ik gebruiken als ik houtrot heb? Welk product heb ik dan exact nodig? Of ik heb juist geen houtrot, maar ik heb daar van die grote schroefgaten erin of een beschadiging. Wat kan ik dan toepassen? Nou, in deze aflevering ga ik je al die producten één voor één uitleggen, zodat jij voortaan weet wat je kan toepassen en deze video dan kan bekijken en dan exact weet wat je nodig hebt voor jouw klus. Nou, we beginnen eerst met de houtrotreparaties. Zit er nou een heel groot stuk houtrot in je kozijnen of je deur of wat je dan ook hebt en je wilt dat repareren, dan is het misschien handig dat je er een stuk hout in zet, een stuk nieuw hout. Maar misschien kan je daar geen stuk hout in zetten en wil je daar gewoon een groot gat wil je repareren. Dan heb je daarvoor de epoxypasta's voor nodig. De epoxypasta's die zijn eigenlijk heel flexibel. Je kunt daarmee als het ware vergelijken met boter. Boter kun je heel mooi moduleren. En dat kun je dus ook met deze epoxypasta's doen. Daarvoor heb je de Renoflex oranje nodig of de Renoflex groen nodig. Nou, beide pasta's zijn hetzelfde. Alleen de oranje pasta die is voor de winter. Die kun je verwerken tussen de 2 graden en de 20 graden. Dus dan moet je even denken, in de winterperiode kun je die toepassen. Of je gaat voor de zomerperiode, die kun je toepassen tussen de 10 graden en de 30 graden. En daarvoor heb je de Renoflex groen nodig. Beide pasta's hebben allebei een voorstrijk nodig. De Renofix voorstrijk. Nou, de Renofix oranje hoort dus bij de epoxypasta oranje. En de Renofix groen hoort bij de Renoflex groen pasta. Nou, dus je kunt dat niet met elkaar gaan mixen. Zorg dat je de juiste voorstrijk bij de juiste kleuren hebt. En dan kun je dat toepassen als je houtrot hebt. Je kunt een stukje uit het kozijn eruit zagen. En dan een stukje hout erin zetten. En dat laatste gedeelte kun je dus vullen met de epoxypasta's. Je moet er even voor zorgen dat je ongeveer een centimeter rand houdt. Dus dat je niet de 2 stukken kozijnen zo koud op elkaar zet. Maar dat je daar wat ruimte tussen laat van ongeveer een centimeter. En dat vul je op met de epoxypasta. En zo kun je een deelvervanging doen in je houtrot. De oranje pasta die kun je in een 2-in-1 koker kopen. De duo koker. Dan kun je die gebruiken bij een kitapparaat. Maar je kunt deze ook kopen in 2 losse patronen wat ik normaal heb. En dit is bij elkaar 600 milliliter. De 2-in-1 koker is 265 milliliter. Dus dan kun je even kiezen van heb ik nou veel nodig of weinig nodig. Bij de 2 losse kokers heb je ook een doseerpistool nodig. Dit is echt een must, omdat je anders de verhoudingen niet goed hebt. En als je de verhoudingen niet goed hebt, dan komen er te veel amines vrij. En dat zou kunnen betekenen dat je pasta of niet droogt, of te snel droogt, waardoor die gaat scheuren. En ook de groene variant is ook te koop in een duo uitvoering of 2 losse patronen. Nou, dat is aan jou om te beslissen hoeveel je moet repareren. En als je zegt van ja, ik wil heel veel repareren, dan is het misschien verstandiger om 2 losse kokers te kopen met een doseerpistool. Omdat dat in verhouding natuurlijk wat goedkoper is dan een duo uitvoering. Maar misschien heb je heel weinig te repareren en wil je het wel goed repareren. Dan is de duo uitvoering natuurlijk ideaal voor jou om dat toe te passen. De epoxypasta's die moeten wel op kaal hout worden aangebracht. En je moet wel voldoende invrezen zodat die een goede hechting gaat krijgen.
aanbrengen. Maar als je ze op kaal hout aanbrengt, dan strijk je hem eerst voor. En dan kun je de pasta aanbrengen. En kun je het overtollige wat je iets te veel hebt, kun je eraf schuren. Zorg er wel voor dat je altijd de voorstrijk aanbrengt en niet zonder voorstrijk dat gaat aanbrengen. Nou, deze epoxypasta's die pas je toe als je dus hele grote stukken houtrot hebt. Of als er van die scheuren in zitten in je ondergrond, dan kun je dat uitvrezen. En dan kun je dat dus vullen met een van de pasta's. Dit pas je toe dus op onderdelen die een bepaalde draagvlak hebben en wat meer kracht op zit. En dan kun je deze pasta's goed toepassen, omdat deze vrij sterk zijn om je reparatie daarmee te kunnen doen. Wat betreft de oranje pasta, de Renoflex oranje, die kun je dus tot 20 graden aanbrengen. Maar je moet even bedenken, het gaat om je omgevingstemperatuur. Dus het kan best buiten 25 graden zijn, maar misschien sta je in de schaduw volledig en is het daar, ik noem maar wat, 18 graden. Dan kun je dus deze pasta aanbrengen. Het kan ook andersom zijn dat je het misschien 15 graden buiten is, maar je staat vol in de zon en op jouw werkplek is het 25 graden, dan moet je dus de oranje pasta niet gaan aanbrengen, maar dan moet je dus overstappen op de Renoflex groen. Het is afhankelijk van de temperatuur hoe snel het droogt, maar ik geef zelf altijd de voorkeur aan om de reparatie te doen en dan gewoon 24 uur te wachten, zodat die goed uitgedroogd is en dan kun je hem van daaruit schuren, schoonmaken en je grondverf aanbrengen. Het kan ook zijn dat je geen houtrot hebt, maar dat er wel wat schades in zitten. Of dat je grote schroefgaten erin hebt. Of een beschadiging erin hebt. Nou, het kan dus zijn dat je oppervlaktes hebt die niet veel kracht hebben, maar er wel schades in zitten. Nou, dan kun je hiervoor overstappen op een epoxyplamuur. De epoxyplamuren die zijn eigenlijk wat taaier. Je moet het even bedenken. Dat andere was als het ware als boter. Zo kun je het moduleren. De epoxyplamuren die lijken een klein beetje op een soort kitachtig. Dus als je heel veel kit gebruikt en je gaat dat met plamuurmessen bewerken, dan zie je dat het wat meer plakt aan elkaar. En dat is even de gedachtegang achter een epoxyplamuur. Die zijn wat plakkeriger. Deze hebben geen voorstrijk nodig. Hiervoor gebruik ik altijd de Renoflex rood. Deze heeft dus geen voorstrijk nodig en je kunt hem dus ook kopen in een duo uitvoering of in 2 losse kokers. En deze Renoflex rood die kun je dan toepassen als je grote schroefgaten erin hebt of er is een beschadiging geweest of je hebt hem nodig wanneer er een inbraak is geweest en je moet iets snel aan elkaar maken. Dan is dit super handig om dat te doen. Je kunt hem wel tot 1 centimeter vullen. Dus niet grote gaten. Je kunt dus er geen houtrot mee repareren. Maar vaak zijn het meer die beschadigingen waarin geen draagvlak op nodig is. En dan kun je dat mooi daarmee herstellen. Het voordeel hiervan is dat hij ook snel doordroogt. Dus dan kun je wat sneller doorwerken wanneer je dat nodig hebt. En als je dan echt van die schroefgaten hebt, dan is dat wel handig om dat goed daarmee te repareren. Dan hoef je dus ook geen voorstrijk aan te brengen, maar dan is het snel aanmaken en aanbrengen op die reparatie wat je moet doen. En dan kun je waarschijnlijk al vrij snel op diezelfde dag het gaan schuren en gronden. De Renoflex rood die breng je aan tussen de 2 graden en de 30 graden. Dus er zit een mooie speling tussen om je Renoflex rood aan te brengen. En als je dan vraagt wat is dan de droogtijd, dat is dus helemaal weer afhankelijk van hoe warm is het op dat moment voor je ondergrond. Mijn voorkeur is om te zorgen dat je hem altijd voldoende ruimte geeft om te kunnen drogen. En je kunt, als je een reparatie hebt gedaan, dan bewaar je nog een heel klein stukje op een stukje papier. En dan laat je dan even daarop zitten. En dan kun je later even testen of dat stukje al droog is. En als dat droog is, is je reparatie ook droog. En dan kun je van daaruit verder doorwerken. In mijn werk zorg ik altijd dat ik reparaties doe en dan de dag daarna weer verder ga. Of ik doe het een beetje einde van de dag, dan heb ik de reparaties klaar. En dan kun je de hele nacht door laten drogen en dan de volgende dag weer oppakken om die reparaties te gaan schuren en te gaan gronden. De Renoflex Duo koker die heeft ook zo'n zwart dingetje erbij. En dan moet je wel goed opletten dat je deze erin doet als je hem in de kitkoker doet. Want dat dingetje dat drukt juist de epoxy eruit. En als je dat dus er niet in hebt, dan komt er geen epoxy uit. En dan wordt het dus heel lastig. En dan krijg ik wel eens een vraag van, hé, er komt niks uit. Dat klopt, dit moet je er wel bij doen. Als je de Duo Renoflex oranje hebt, die heeft dat dus niet. En deze kan je gewoon rechtstreeks in je kitapparaat doen en dan kun je hem er zo uitdrukken.
Maar dan moet je dus even opletten dat bij de duo varianten met zo'n zwart dingetje erbij, dat je die er wel bij moet doen in je kitapparaat om dan de epoxy eruit te drukken. En dan krijg ik altijd de vraag nog van, is het handig om de Rhenoflex rood aan te passen als ik iets aan elkaar moet gaan zetten? Ik wil er een stukje kozijn in maken en dan dus gelijk vastlijmen met de andere oude deel. Is het dan handig om de Rhenoflex rood toe te passen of de epoxy pasta's? Nou, mijn voorkeur is om altijd de epoxy pasta's te doen, omdat die natuurlijk veel steviger en krachtiger zijn. Maar moet je een snelle reparatie doen vanwege bijvoorbeeld een inbraak, dan is natuurlijk de Rhenoflex rood ideaal om die toe te passen. Die snel aangedroogd en dan kun je daarna snel de bewerking afhandelen voor die schade en voor de inbraak, zodat de boel weer snel dicht kan. De Rhenoflex rood moet je wel op kaal hout aanbrengen. Dus zorg dat je een gedeelte kaal maakt en dan breng je daar je Rhenoflex rood op aan. Deze kun je dus kopen in een duo variant van 150 ml of de 2 losse patronen van 600 ml. Afhankelijk of je dus al een doseerpistool erbij hebt of dat je alleen maar een normale kitpistool hebt. Dan moet je overstappen dus op die duo patroon van 150 ml. Maar dat is even helemaal aan jou welke werkzaamheden je allemaal gaat doen en hoe vaak je het gaat gebruiken. Nou hebben we nog te maken met de laatste krasjes die in je ondergrond zitten. Misschien heb je een hele mooie voordeur, maar daar zitten nog hele kleine gaatjes of deukjes of krasjes erin, van het branden misschien nog wel. En dan wil je dat eruit krijgen. Nou, hoe kun je dat dan repareren? Dat kun je doen met de lakplamuur en ik gebruik daarvoor de Rhenofil. De Rhenofil is bedoeld voor net die kleine krasjes. Misschien heb je wat gebrand en zitten wat eilanden nog in van de delen die nog goed zijn. Het kan ook zijn dat je nog wat kleine deukjes en gaatjes er echt eruit moet halen. Dan kun je daarvoor de Rhenofil gebruiken. Deze is heel mooi glad te schuren. En ook weer, hij is te verwerken tussen de 2 graden en de 30 graden. Maar hoe snel die droogt is wederom afhankelijk van hoe warm het is op dat moment. Dus geef het altijd de tijd om goed te drogen. En dan zul je ook zien, hoe, als die goed uitgedroogd is, dat je hem ook veel mooier en gladder kunt schuren. En bij 20 graden is die eigenlijk na 30 minuten al wel droog, maar laat het even goed doordrogen. En als het droog is, schuur je hem mooi glad af en dan kun je hem daarna weer gaan gronden, plaatselijk bijgronden. En dan heb je gewoon je ondergrond weer heel mooi strak en dan kun je van daaruit je aflak aanbrengen. De Rhenofil is te verkrijgen in een duo variant van 150 ml en denk daar ook weer aan, er zit een zwart dingetje bij om die epoxy eruit te duwen, dus dat je die niet vergeet als je hem gaat toepassen. Ik gebruik de Rhenofil juist voor die kleine krasjes, kleine deukjes, om het allemaal net wat mooier te maken wanneer het echt nodig is. Het is niet altijd nodig, bovenin de lijst hoeft dat niet, maar als je bijvoorbeeld bij een voordeur of een kozijn het net allemaal wat strakker wil maken, dan kun je de Rhenofil mooi toepassen om dat mooi strak te krijgen. Je moet alleen wel bedenken, je kunt maar 6 mm daarmee vullen, dus het is niet voor grote gaten, voor grote reparaties, dat moet je niet doen. Het is puur voor die kleine deukjes en krasjes die je nog in de ondergrond hebt zitten. En het voordeel daarvan is, omdat het een lakplamuur is, dat je hem kan toepassen op de ondergrond die al geschilderd is. Dus je hoeft hem niet kaal te gaan maken. Het is puur bedoeld ook voor die lagen die al geschilderd zijn, dat je daar nog de laatste dingetjes uit kunt halen en dan kun je hem van daaruit nog een keer bijwerken met wat grondverf en afvlakken en dan krijg je je schilderwerk gewoon nog wat mooier en wat strakker. Waar je ook even op moet letten is dat er altijd een datum op staat op de verpakking. En die datum, dat is niet de datum tot wanneer je het product kunt gebruiken, maar dat is de datum wanneer het product is gemaakt. Dus je krijgt er ook wel eens vragen over, maar het is wanneer het product is gemaakt, daarvan is de datum op je product en dan weet je in ieder geval dat die vrij vers is. Als je houtrood gaat repareren, dan is het wel handig dat je zoveel mogelijk eruit freest, zodat je een mooie schone ondergrond hebt en dan kun je van daaruit je pasta aanbrengen. Maar daar heb je wel een freesmachine voor nodig. Nou, om een freesmachine te kopen, dan moet je even hier in de beschrijving van de video, of in welke video je dan ook kijkt, daar vind je wel een linkje naar bol.com. Klik daar gewoon op en dan gaat die over naar bol.com. Daar zoek je je freesmachine op, of de freesmachine die je daar aanklikt hieronder in de beschrijving. En dan kun je die kopen, of een andere type, of eentje die beter bij jouw budget past. Dan kun je die kopen.
En dan kun je de freesjes die je dan nodig hebt, ik heb de bolkopfreesje of de stiftvreesje, die kun je dan weer via mij inkopen. En als je de pasta's hebt aangebracht, dan zijn de plamuurmessen vaak ook onder de pasta. En die wil je schoonmaken en daar heb je gewoon doekjes bij nodig. Dan kun je zo gelijk die pasta gelijk weghalen. En dan zijn je plamuurmessen gelijk mooi schoon voor een volgend project. Ook die doekjes kun je bij mij inkopen. En je moet de voorstrijken en daar heb je kwastjes voor nodig. Nou, en je kunt die kwastjes ook bij mij inkopen. Je moet wel even bedenken, als je meerdere keer moet voorstrijken, dan kun je dat in één keer doen. En dan de reparaties gelijk erachteraan. Maar misschien ga je over meerdere dagen dat verdelen. Dan heb je waarschijnlijk wel een paar van die kwastjes nodig. Omdat die kwasten natuurlijk indrogen. Want de voorstrijk, dat is een 2 componenten voorstrijken. Dat wordt vanzelf hard. En dan kun je die kwastjes niet meer gebruiken. Of je moet ze echt gelijk meteen goed schoonmaken met tinner. Dan zou je ze goed schoon kunnen houden. Maar dat je weet dat de kwastjes via mij in te koop zijn. De doekjes zijn te koop. En ook eventueel de freesjes. Zodat jij je hele pakket klaar hebt om aan de slag te kunnen gaan met je houtrot. Nu weet je welke product je kunt toepassen voor jouw schade. En in welke hoeveelheden je ze kunt kopen. En als je wat wil kopen, dan kan dat via mij. Als jij iets bestelt, dan verdien ik er natuurlijk een klein beetje aan. En dan kan ik met dat geld nieuwe video's blijven maken voor jou. En hieronder in de beschrijving vind je een video waarin ik uitleg hoe jij dat kunt doen. Dus ga die video bekijken, zodat jij exact weet welk materiaal je nodig hebt. Bijvoorbeeld bij echt een grote houtrotreparatie waarin heel veel dingen kapot in zijn. Nou, als je dat wil leren hoe je houtrot moet repareren, dan vind je hiernaast in het scherm een video waarin ik exact uitleg welke stappen zijn om je houtrotreparatie voor elkaar te krijgen. Ga die video bekijken, geef mij nog een dikke duim en ik zie je in een volgende aflevering hiernaast. Adios.